Ik zat daar bij dat stenen strand en ik denk ineens bij mijn eigen. Ik ben eigenlijk gek ook. Ik laat me eigen toch niet in de maling nemen. Ik heb mijn koffer gepakt. Ik ben naar dat meisje van de balie gegaan. Spreek gewoon Nederlands. Ik zeg: luister eens hier. Ik zeg: jij ja, regelt niet direct voor mij een andere verblijfplaats. Want hier haal ik het geen seconde langer uit. Zeg maar mevrouw, het is hier hartstikke leuk. De mensen zijn allemaal horen op enthousiast. Ik zeg, dat kan wel wezen. Maar ik haal het hier niet meer uit. Dus je, je regelt maar wat anders. Ja, maar uw zoon en al die dingen meer. Weet wat jij doet. Ik zeg: jij regelt nou heel gaaf wat voor men. En dan mag je de rekening naar mijn zoon sturen. Heb je dat begrepen? Nou, en dan nou zitten we hier. Kijk eens van. Manny heeft haar eigen privézwembad. En de eigen palmboom. Het is hier niet zo bloedheet ook. Het is prachtig mooi en uh, het is hier hoor je op goed geregeld. Daar loop je zo'n knul langs. Die komt af en toe wat te eten brengen en al die dingen. Mee. Ik heb mijn nageltjes laten lakken. Ja kom maar, hij is een beetje verlegen. Kom maar, zet het hier maar neer, George. Hij, hij dorst niet te praten. Je kan gewoon praten. Nee, hey, ik heb het hier grandioos naar de zin. Ik zeg het van dat gemaakt.